Ja, Janno van der Bomen, ja, dan ben je lekker voetballer. En dan maat stopt het in één keer. Hoe heb jij die hele tijd ervaren? Ja, ik heb lekker rustig aan gedaan. Ja, en sinds kort zijn we dan weer bezig trainen, dus gaat wel goed de goede kant op. Heb je het echt ervaren als een gemis? En mis je niet alleen het voetballen, maar ook de sociale contact? Ja, zeker. Vooral een biertje drinken in de kantine vind ik natuurlijk wel wat gezellig. Maar het voetballen vooral, ik mis het wel echt. Ja. Vooral de wedstrijden. Even naar het voetballen. Ja, die laatste wedstrijd bij Hoogeveen. Dan sluit je eigenlijk ook af met een kater nog, hè? Ja, dan gele kaart gepakt en mag de eerste wedstrijd van het volgende seizoen niet meedoen, geschorst. En natuurlijk die, dat ik geblesseerd eruit getrapt werd, dat is ook natuurlijk jammer. Jij werd er geblesseerd uitgetrapt, zeg je. Nou, vervolgens is het dus tegen 10 man natuurlijk spelen jullie. Ja, dat is wel heel erg zuur, hè? Dat die periodetitel jullie uiteindelijk ontglipt dan nog. Ja, helaas wel, maar het is niet anders. Hoe hadden jullie er naartoe geleefd? Ik neem aan dat je ervan overtuigd was, jongens, die gaan we pakken. Ja, we hebben hard getraind van tevoren en we hadden wel echt gehoopt dat we die periode nog zouden pakken. Ja. Even terug naar het begin van het seizoen. De start was moeizaam, hè? Ja, poeh, dat is wel lang geleden. Maar inderdaad, moeizame start en we hebben ons nog redelijk teruggeknokt. Want die eerste periode, daar stond je ergens onderin te bungelen. Dan is het wel heel vervelend dat je op dat moment gelijk alweer afhaakt. Hè? Want de ambities liggen bij ZZVV, neem ik aan, hoger. Ja, we hopen volgend jaar wel kampioen te worden met deze jonge ploeg. Als je de tweede periode had gepakt, had je dan al geloof erin gehad om te kunnen promoveren? Maar ja, de tweede klasse komt dan eigenlijk wel dichtbij, hè? Ja, natuurlijk. Het geloof is er altijd wel. En je hoopt het ook natuurlijk. Maar of het erin zat, hadden we moeten kijken natuurlijk. Komend seizoen al even. Ja, er staat wel wat te gebeuren natuurlijk. En Dave Padding die komt. Sander Hartman een keer terug. Kunnen dat de ontbrekende schakels zijn? Is het ook zo dat je bijvoorbeeld voorin net iets mist? Nou, het kan wel zijn. Maar zoals ik al zei, we moeten het allemaal nog even gaan zien. Hoe het volgend jaar uitpakt. Uiteindelijk heb je ook de trainerswissel weer gehad natuurlijk. Dat hebben jullie de laatste jaren vaker gehad. En in die zin is het wel lekker dat Herman natuurlijk dit jaar gewoon blijft, hè? Ja, vorig seizoen hebben we natuurlijk Rick Mulder gehad en nu dan Herman. En ik ben wel blij dat hij blijft inderdaad. En Herman heeft natuurlijk kunnen ruiken aan het grotere werk als assistent van Rick. Kon je dat ook merken? Ik vind wel dat hij het goed heeft opgepakt en overgenomen van Rick. Hij heeft het wel professioneel gedaan. Waar legt hij met name de nadruk op? Vooral op het hard trainen en de gezelligheid, de sfeer in de ploeg vindt hij heel belangrijk. Als ik dan kijk naar analyseren van wedstrijden, want het is een jonge trainer natuurlijk. We hebben het vaak over de laptopgeneratie tegenwoordig. Valt hij onder die categorie? Nee, dat valt wel mee. Even naar jezelf. Jongen eigenlijk van VVK, hè? Ja, ik kom van VVK inderdaad, ja. Dan moet je binnen de jeugd van JVZ voetballen, of dan ga je uiteindelijk voetballen door het samenwerkingsverband. Kom je dan op een gegeven moment een beetje in een walhalla terecht, waardoor omdat je gewoon echt met jongens van hetzelfde niveau gaat voetballen? Ja, ik was wel blij toen ik hier in de C1 was het volgens mij. Toen kwam ik bij al die jongens waar ik nu ook mee speel. De jonge jongens, zeg maar. Ik was wel blij dat ik daar mee mocht voetballen, ja. Ik heb veel van geleerd. Trek je elkaar aan elkaar op, zeg maar, binnen die jeugd? Ja, dat is zeker. Dat is gelukkig wel. Dan moet je uiteindelijk de stap maken naar het eerste elftal. En dat gaat bij jou wel heel erg snel, hè? Ja, ik ben 2 jaar te vroeg naar het eerste gegaan. Maar ik vind dat ik wel redelijk goed heb opgepakt. Hoe ga je op een gegeven moment om met die aandacht? Want ja, ik hoorde je naam wel vaak voorbij komen. Hè? Groot talent. Zorgde dat ook voor extra druk bij jou? Nee, niet per se, nee. Had je ook aanpassingsprobleem? Nou, ik vond dat ik er zelf fysiek al wel goed voor stond. Dus dat viel, ik vond het wel meevallen. Alleen het eerste seizoen was ik wel veel geblesseerd. Maar dat kwam omdat ik scheef stond. En daar zijn we toen uiteindelijk achter gekomen. Dus nu gaat het weer goed. Krijg je dan een beetje de dag wel een beetje ingepeperd van waarom kies je voor ZZVV en ga je niet terug naar VVK? Ja, af en toe nog wel, maar ik blijf lekker hier voetballen. Uiteindelijk keuze voor maken van ZZVV. De vraag heb ik vaker gesteld al, ook bij jongens van Zuidwolde. JVZ is natuurlijk een geweldige jeugdafdeling. Hoe jammer is het dan dat je niet uiteindelijk samen verder kunt? Ja, ik vind het wel jammer, want dan heb je wel echt een heel goed eerste als je samen gaat. Ja, want is er ook altijd op een gegeven moment twijfel ook bij jou geweest? Van, nou ja, nogmaals, je hebt de keuze voor ZZVV gemaakt, niet voor VVK. Maar heb je ook getwijfeld bijvoorbeeld aan Zuidwolde? Want dat is toch tweede klas? Ja, het is natuurlijk wel een stukje hoger, maar nee, daar heb ik niet over nagedacht. Ook wil ik niet op zondag voetballen.
Nou goed, straks nieuwe seizoen natuurlijk. Als die voorbereidingsstart begint, heb je natuurlijk wel heel lang stilgestaan. Hè? Denk je dat dat straks nog nadelig kan werken? Want het voelt denk ik een beetje alsof je bij wijze van spreken een half jaar geblesseerd bent geweest. Ja, nu omdat we nu ook trainen, zeg maar. Ik denk dat wij wel fit weer het seizoen gaan starten. Nou, en dan, je zegt het al, gewaagde uitspraak, voor de titel gaan. Ja, het zit er wel in, maar we moeten nog even kijken hoe het gaat uitpakken natuurlijk. Andere kant van het verhaal is natuurlijk, je wilt altijd hogerop natuurlijk, maar die derde klasse is denk ik wel een klasse die jou ook aanspreekt, gezien de tegenstanders. Hè? Lekker allemaal dichtbij, heel veel derbies. Ja, nee, dat klopt. Derbies zijn altijd mooi. Net als de laatste wedstrijd natuurlijk tegen Hogeveen. Nou, zo wordt eigenlijk een derby eruit te zien. Hè? Laat je je dan ook extra op? Ja, zeker. Ja. En zijn dat tegen bepaalde ploegen, je noemt Hogeveen natuurlijk nu, ook tegen andere ploegen dat je zegt van nou hier in de regio, van dat zijn nou net even de extra wedstrijden. Dedemsvaart is natuurlijk ook dichtbij. Ja, Dedemsvaart, nou, daar heb ik niet echt een derby gevoel bij, maar bijvoorbeeld volgend seizoen komt Vitesse bij ons in de competitie. Dat is natuurlijk wel weer echt een mooie derby.